Nou ja, we staan bij Megirus Duits. Uit 1977. Deze auto heb ik gekocht in 2014. Maar dat was een betonmixer. En er zit nou een keeper op. En dat wil ik eigenlijk zijn meidje. Maar de reden, mijn heid. Die in 2014 overleden is. Maar werd ik als jonkje van 3 jaar altijd mee bij op vrachtauto. Die hier zo'n auto. En ik was als jonkje van 3 jaar altijd mee. De meeste mensen zeggen eerst papa en mama. Ik zei Megirus Duits, om samen te zeggen. Maar in elk geval, ik ben altijd mijn muisheid. Elke vrije uren, vakantie, wedstrijdjes, altijd. En de beste man, ik ben 15 oktober 1984. En we zijn aan het asfalteren in Sneek. En hij stapt uit, hij zei tegen je druk zitten blowen, naar zo'n komen, ik kom zo weg. Maar die doorgje hier, maar hij stapt uit en die doorgje hebben dicht. Dus ik denk dat hij wat aan de hand. Dus ik hoor de bank heen op een stoel, en hij zei wat van wiel. Iemand de zakken. Bleek achteraan dat hij 2 jaar ziekte werd en heel veel pijn en dat die man 2 hernia's hier. Toen is de beste man aangekeurd. Dus die mocht zijn beroep als chauffeur net meer uitoefenen. Nee. Dat was voor mij een heel dikke klap als een mokerslag, zeg maar. En ik kon net met mijn heid mee. Net met mijn grote Hendrik mee, die me alles leert hier. Werd ik als jonkje van 3 jaar altijd bij opzoeken hier. En toen had ik van mezelf, wie ik alweer, had ik van mezelf goed in mijn kap geprent. Als ik later ooit de kans kreeg, wil ik zo'n auto bemachtigen. En die hebben ook meisjes, dus hij hem hier. Werd hij en ik altijd meegegeven. Juist. En toen in 2014 kook ik deze op een kaptikje. Maar we waren er net zo lang mee bezig. Toen raakte ik mijn heid ziek. En die is met 4 weken ziek geweest. En de beste man is overleden door een zware hersenbloeding. En toen kwam ik in het ziekenhuis om afscheid te nemen. Ik ging hem in. En dat was in 40 jaar de eerste keer dat ik mijn heid goed zeg. En toen had hij me de haanjongen. Hij zei, nou kan je net meer helpen met de auto. Want we waren met je beiden bezig. Maar hij zei, beloof me Sjoerd, maak je er wat moois van. Dat had ik de beste man beloofd. Maar Piekenvel hoorde beelig. En dan had ik hem klaar. Zet dus hij vroeger hier. En dan had ik voor op een zonneklepper gezet. Dat kwam aan Bosjen. Dus dit is Joggerus heid. Ik ben heel klemmen, hè? Ja. Dit is een grote man, hè? Nou, sleutel erin. 8 kaboutertjes, hè? 8 kaboutertjes. 2 8, hè? Ja, zeker. Nou, ben je er klaar voor? Ja, zeker. En als er een jaar in zit en dan staat ze met de doorroept die geur en dan krijg ik op zich bij een auto, hè? Ja. En hier staat ik wat waarom dan in die tijd? Ja, ja. Ja, en we winnen protein loud in de stad met asfalteren, hè? 80, 82 gaan we kamer gebeurd helemaal asfalteren. En dan riepen we er jou het bij de RV-merkdel. En dat gerust gebouwd al. Ja. En wie Toto op radio bijvoorbeeld met Afrika, en wie 82. Zulke dingen, dat weet ik al hier nog. En wat zou die huid hiervan vinden? Die vind ik prachtig. Ik ga je zeggen, in 40 jaar, toen ik afscheid nemen moest van mijn huid, toen had ik nog in 40 jaar van de eerste golden jongen. Maar ik weet zeker dat er hier aan op een hoek steen zo ik er weg. Ja. En ik mis die man alle dagen, alle uren. Ja. Ja. Die man heeft me zoveel geleerd, die man heeft me zoveel gebracht en mooie momenten bezorgen. Want dat is ook nog zo, dat zie ik een hele dag. Hè. Ik heb een tweelingbroer. En die had weinig tot niks met vrachtauto's. Maar die woont dan een keer mij in een vakantie moet ik een mij uit, hoor. Ik ging er smoor in. Ik zei, ik wil ik mij. Dus hij zei, dat wordt niks. Dat wordt bargebied hier mij. Maar gelukkig kwamen ze me aan en alles in thuis om een koffie. Dat koelde ik nog. En mijn broer zei, ik heb me nog, ik wil net met mij. Nou, ik ben lief, hè. Waar ik hier de smoor in, wist je waarom? Ik
Ik heb de eerste traan heel oerig ik mest, hè? Ja.